Geloof dat jij hebt. Petit peu, Een klein geloof. grand. Groot. Mais le problème Maar het est probleem. que tu as la foi. Het is dat jij het geloof hebt. Alléluia. Alléluia. Amen. Nous voulons parler d'un texte, d'une histoire Wij willen praten over een verhaal qui se situe dans le livre de Luc, chapitre 7. die in het boek van Lucas 7 Le zit. verset 7, Vers sorry, 7. chapitre 7, verset 36. Lucas 7, vers 36. Nous allons lire 36 jusqu'au verset 39. We zullen lezen vanaf vers 36 tot en met vers Et puis on va sauter 37. parce que sinon ça sera une grande En longue daarna zullen wij lecture. springen, anders zal het te lang zijn. On va lire le 44 jusqu'à 50. En zullen wij vers 44 lezen tot en met 50. Alléluia. Amen. Nous allons lire la parole de Dieu. We zullen het woord van God lezen. Un pharisien pria Jésus de manger avec lui. Een van de fariseeën nodigde hem uit voor een maaltijd. Jésus entra dans la maison du pharisien En toen hij het huis van de fariseeër binnenging, et s'est mis à table. hij ging zitten aan de tafel. Et voici une femme pécheresse Een vrouw die in de stad bekend stond als qui se trouvait zondares, dans la ville had gehoord et a su qu'il était à table dans la maison du pharisien, en had gehoord dat hij bij de fariseeër thuis zou eten. apportant un vase d'albâtre plein de parfum. Ze ging naar huis met albasten flesje geurige olie. Souligné ayant su. Dans d'autres versions, on dit In elle andere a appris. versies kunnen ze zeggen van ze had, Elle a appris. ze heeft geleerd, Ok. Ou alors elle a entendu ze had gehoord que Jésus se trouvait dans la maison du pharisien. dat Jezus zich bevond in het huis van de fariseeër. La Bible dit, De Bijbel zegt, verset 38, vers et 38, s'étend derrière aux pieds de Jésus. ze ging achter Jezus staan Elle pleurait aan het voeteneind Et van bien- het bed. et bientôt elle lui mouilla le pied de ses larmes, Ze huilde en zijn voeten werden nat door haar tranen. puis les essuya avec ses cheveux. Ze droogde ze met haar haar, Les embrassa kuste ze et les joignit de parfum. en wreef ze in met de olie. Et le pharisien qui l'avait invité, Toen de fariseeër die hem had uitgenodigd dit zag, voyant cela, zei hij dit en lui-même, bij zichzelf, si cet homme était prophète, als hij een profeet was, il saurait zou hij weten qui est de quelle espèce wie die vrouw is die hem zo aanraakt. est la femme qui le touche. Dat ze een zondares is. Si cet homme était prophète. Als deze man een profeet was. Je me pose encore la question de savoir, Ik il vraag avait mezelf invité af. alors qui? Wie had hij dan uitgenodigd als Oké. hij dat dacht? Verset 44. Vers 44. Puis se tournant vers la femme, Toen hij zich omdraaide naar de il vrouw dit à Simon, en vroeg hij aan Simon, vois-tu cette femme? zie je deze vrouw? Jésus entra dans ta maison, je suis entré dans ta maison, Ik ben in jouw huis te gast. tu ne m'as point donné d'eau Je hebt me geen water voor mijn voeten gegeven. pour laver mes pieds. Mais Maar zij elle les a mouillés de ses larmes. heeft het met haar tranen mijn voeten nat gemaakt. Et les a essuyés, mais elle les a essuyés, non, je vois pas trop bien là. Mais elle les a mouillés de ses larmes, attendez, je ne vois pas trop bien. Mais elle les a mouillés de ses larmes et elle les a essuyés avec ses cheveux. En ze heeft haar met haar haren afgedroogd. Tu ne m'as point donné de baiser. Je hebt me niet begroet met een kus. Mais elle, Maar zij, depuis que je suis entrée, sinds ik hier binnenkwam, elle n'a point cessé de m'embrasser mes pieds. onophoudelijk mijn voeten gekust. Tu n'as point versé d'huile sur ma tête, Je hebt mijn hoofd niet ingevreven met mais olie. Maar zij, elle a versé du parfum sur mes pieds. heeft met geurige olie mijn voeten C'est pourquoi ingevreven. je te l'ai dit, Daarom zeg ik je, ses nombreux péchés haar zonden ont été pardonnés. zijn haar vergeven. Car elle a beaucoup aimé, Al zijn er velen, al zijn het er velen, mais celui à qui on pardonne peu, maar ze heeft veel liefde betoond. aime peu. Maar wie weinig wordt vergeven, Et il dit à la femme, betoont ook weinig liefde. Toen zei hij tegen haar, tes péchés sont pardonnés. uw zonden zijn u vergeven. Et ceux qui étaient à table avec lui se mirent à dire en eux-mêmes, Zijn tafelgenoten dachten bij zichzelf,
Qui est celui-ci qui pardonne même le péché? Wie is hij dat hij zelfs zonde vergeeft? Et le verset 50 nous dit, En vers 50 zegt, mais Jésus dit à la femme, hij zei tegen de vrouw, ta foi t'a uw geloof sauvé heeft u gered. Ga et in va en vrede. paix. Alléluia. Amen. Ta foi t'a sauvé est notre thème de ce jour. Uw geloof heeft u gered. Dat is onze thema van deze dag. Papa Max nous avait parlé de la prière. Vader Max heeft De la ons foi. gesproken over het geloof en over het gebed. Alléluia. Amen. Et bien aujourd'hui, on veut juste parler de la foi qui sauve. En vandaag willen we alleen spreken over het geloof die redt. Dans mon introduction, je disais que la In foi mijn est importante. introductie heb ik al gezegd dat het geloof heel erg belangrijk is. La foi est invisible. Het geloof is On ne onzichtbaar. voit pas la foi. We zien het geloof Mais niet. la foi se démontre. Maar het geloof laat zich wel zien. La foi s'éprouve Het geloof laat zichzelf wel dans zien. des épreuves, In beproevingen. dans des circonstances. In problemen. C'est à ce situaties. moment-là En op dat moment. qu'on voit Dan zien wij. que toi et moi, Dat jij en ik. nous avons la foi. Dat wij het geloof hebben. Parce qu'on ne le voit pas. Omdat we het niet zien. Il faut que quelque chose se passe En iets moet gebeuren. pour qu'on atteste que tu as la foi. Zodat wij zien dat jij het geloof hebt. Alléluia. Amen. Alléluia, Papa Placide. Halleluja, vader. Le Blessed. cinquantenaire, Alléluia. De 50-jarige, halleluja. La foi, Het geloof, on le voit, pas, on ne le touche pas. we zien het, maar we raken het niet aan. Et la foi aime le défi. En het geloof houdt van uitdagingen. Si tu veux connaître Als je wilt que erkennen tu as la foi, dat jij het geloof il hebt, faut voir face au challenge. moet je een challenge voor je zien. Lorsqu'il y a des défis devant toi, Wanneer er uitdagingen c'est voor jou alors zijn, que dan is het on op dat voit que cette moment, personne a la foi ou il n'a pas la dan foi. zien we dat die persoon wel of niet het geloof heeft. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Si tu n'es pas passé par la mort, Als je niet langs de dood bent si geweest, tu n'es pas passé par la famine, als je niet langs de Als je niet langs de honger bent geweest, si tu n'es pas passé par la stérilité, door de si tu onvruchtbaarheid, n'es pas passé par le chômage, door de werkloosheid, comment tu peux parler de la foi? hoe kan je dan over het geloof Il spreken? faut passer par ces choses Je moet eerst langs deze dingen afin gaan, que tu parles de la foi. voordat je over het geloof Je praat. parle de la foi Ik aujourd'hui spreek vandaag over parce het que geloof, j'ai été stérile. omdat ik Et onvruchtbaar was. Dieu m'a donné des enfants. En God heeft mij kinderen Je peux vous gegeven. parler que la foi fonctionne. Ik kan spreken Je dat het peux vous geloof dire que la foi functioneert. réussit. Ik kan ook zeggen dat het geloof Alléluia. slaagt. Amen. Alléluia. Amen. On ne parle pas de la foi parce qu'on manque à quoi dire. We spreken niet over het geloof omdat wij missen op Mais dingen on te parle de la zeggen. Maar foi wij spreken over het parce geloof que Dieu omdat God sait que tu vas traverser. Dieu sait que tu dois traverser demain ou après-demain. Omdat God weet wat jij morgen of overmorgen zal meemaken. Voilà pourquoi En daarom il te prépare déjà. is hij jou alvast Que aan tu het aies la foi en voorbereiden. toi. Dat je het geloof Peu zal hebben importe in les jou. circonstances, Ondanks de tu aies la situatie. foi en Dat je toi. het geloof zal hebben in jou. Alléluia. Amen. Si vous lisez le livre de Hébreux chapitre 11, Als jullie het boek van Hebreeën 11 lezen, en commençant au verset 17 vanaf vers 17 jusqu'à la fin, tot en met het einde, nous allons lire de gens, dan zullen jullie lezen over de Johannes, personnes over mensen, over dat qui soort ont fait mensen. preuve de leur foi. Die hun geloof in beproeving was gezet. Alléluia. Amen. Nous revenons dans notre texte. Wij komen weer terug in onze tekst. Dans le texte, nous avons vu, Wat we hier hebben il y a trois gelezen, personnages importants. zijn drie belangrijke Il y a les belangrijke pharisiens, personages. De fariseërs, il y a Jésus er is Jezus et il y a la femme. en er is de vrouw. Alléluia. Amen. J'aimerais donner rapidement quelques significations, quelques définitions. Ik wil een paar betekenissen geven. Qui est un pharisien? Wie is een fariseer? Un pharisien, le pharisien ou le pharisien, c'est un parti religieux. Is een religieus persoon. Vous pouvez trouver cela en Marc chapitre 7, Je kan het vinden in Marcus hoofdstuk 7, 1 verset à 13. vers 1 tot en met 13. Qui est un pharisien? Wie een fariseer Les is, pharisiens sont des chrétiens religieux, het zijn religieuze christenen. hypocrites. Die zijn hypocriet. Alléluia. Amen. Vous pouvez trouver l'histoire pour comprendre pourquoi je dis ceci Jullie kunnen dat lezen dat jullie begrijpen dans le livre de Luc, in het boek van Lucas, verset 18, vers 17, 9 à 14. 9 tot en met 14. Le pharisien, De ce fariseërs, sont des chrétiens orgueilleux par leur het zijn comportement, hoogmoedige christenen door hun gedrag. qui faisaient semblant de craindre Dieu Die alsof deden alsof zij God et de vreesden lui servir. en hem te dienen. Mais au fond,
Maar ce n'était pas ça le cas. dat was het Voilà eigenlijk pourquoi j'ai helemaal même niet. donné l'histoire de Luc, Daar heb ik het verhaal van Lucas gegeven, chapitre 18. vers 18. Parce que là, on trouve l'histoire Oh, daar vinden wij- du publicain et du pharisien. Over het verhaal van de fariseërs. Alléluia. Amen. Mais c'est quoi sauver? Maar wat is redden? Parce que nous parlons de la foi qui sauve. Want we spreken over het geloof die redt. Sauver, Redden venant du hébreu, komt vanuit het Hebreeuws. Yesha, Yesha. qui signifie Die betekent délivrance, bevrijding, salut, redding, bien-être ou goed bonne santé, of goede gezondheid, sécurité, veiligheid, prospérité, voorspoed victoire. en C'est overwinning. ça en fait la signification Dat is de ou alors le betekenis mot sauver. van redden. Alléluia. Amen. Dans sauver, In redden nous comprenons que begrijpen wij dat. c'est comme tout un paquet. Het is als een pakket. En lui seul, In hem on alleen retrouve beaucoup de choses. vinden we heel veel dingen. Dans le sauver, In on redden retrouve le salut, vinden wij on retrouve la bonne santé, de goede on gezondheid, retrouve la délivrance, de bevrijding, la prospérité de et voorspoed même la victoire. en zelfs de overwinning. Alléluia. Amen. Quand Dieu te dit que tu es sauvé, Als God je zegt dat je gered bent, tu n'es pas seulement, il te dit, quand tu es malade, sorry, wanneer je ziek bent, sorry, et que Dieu en dat te God dit que tu es sauvé, zegt dat je gered bent, c'est-à-dire qu'il te donne tout dans un mot. wil hij zeggen dat hij jou alles geeft in één woord. Alléluia. Amen. Il te donne la guérison, Hij geeft je de mais ça se genezing, limite pas seulement dans la guérison. maar het limiteert jou Il niet alleen bij de t'accorde aussi le genezing. bien, il est le salut, Hij neemt ook il de redding t'accorde la mee, délivrance, de bevrijding toutes ces choses que j'ai mentionnées en al deze ici. dingen die ik net heb genoemd. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi la Bible nous dit, En daarom zegt de Bijbel tous tot ceux ons, qui croient à son nom alle die in zijn naam geloven, sera sauvé. zullen gered worden. Alléluia. Amen. Donc pour être sauvé, Om gered te worden, tu dois croire. moet je On geloven. ne peut pas croire Je kan niet et geloven rester comme ça. en alleen hetzelfde blijven. Alléluia. Amen. Tu dois croire Je moet geloven avant d'être sauvé. voordat je gered wordt. Alléluia. Amen. Pourquoi tu dois croire? Waarom moet je geloven? Parce que Omdat Christ Christus est le fondement de toutes choses. is het fundament van alles. Alléluia. Amen. Nous devons croire en Dieu. Wij moeten Nous geloven in devons God. croire à ses We œuvres, moeten geloven in zijn croire à ce werken. qu'il est en train d'accomplir. En geloven in wat hij aan het doen is. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. On est ensemble, je crois. Wij zijn toch wel samen. C'est quoi la foi maintenant qui sauve? Maar wat is nu het geloof dat redt? C'est la foi Het is het geloof qui te booste. die jou een boost geeft. Alléluia. Amen. C'est la foi Het is een geloof qui te relève dans les chaos. die jou laat opstaan wanneer je een knock-out bent. Je vais aller encore plus loin pour dire. Ik ga nog iets verder om te C'est la zeggen. foi Het is het geloof qui vient te trouver dans l'impossibilité, die jou komt vinden in de onmogelijkheid. mais te montre la voie Maar laat jou het stem de zien la possibilité. dat het toch mogelijk is. Comme je l'ai dit, Zoals ik het zeg, croire pour geloven la foi, of het geloof, c'est invisible. het is onzichtbaar. Je n'ai encore rien vu, Ik heb nog niks gezien, mais je crois. maar ik geloof. C'est ça la foi. En dat is het Tu n'as geloof. pas encore vu ce mariage, Je hebt nog niet deze mais tu huwelijk crois que gezien, Dieu te l'a donné. maar je gelooft dat God Tu je n'as heeft pas encore vu gegeven. ses enfants, Je hebt deze kinderen mais nog tu niet crois gezien, que Dieu t'a donné. maar je gelooft dat Tu God n'as je pas heeft encore gegeven. touché à ces papiers, Je hebt deze mais tu papieren crois nog que Dieu te l'a aangeraakt, donné. maar je gelooft Tu dat n'as pas God je encore heeft vu ce gegeven. travail, Je hebt het werk nog mais niet tu gezien, crois que Dieu maar t'a je donné. gelooft dat God C'est jou het ça en werk fait heeft la gezien. foi. En dat is het Elle est geloof. invisible, Het is mais on croit. onzichtbaar, maar geloof. Alléluia. La foi, Het c'est geloof. une ferme assurance Het is des choses een zekerheid qu'on ne voit pas. van de dingen die wij niet zien. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un peut dire je crois? Al kan iemand zeggen ik geloof. Alléluia. Amen. La foi vient de ce qu'on attend. Het geloof komt van wat wij horen. Si tu crois ce que j'ai dit, Als je gelooft in wat ik tu zeg, actives ta foi. dan activeer jij jouw geloof. Alléluia. Amen. Abraham vivait dans l'impossibilité. En Abraham leefde in de Abraham onmogelijkheid. vivait dans une situation terrible. Hij leefde in een verschrikkelijke omgeving. Een Normalement, situatie. Abraham n'était pas stérile. Maar eigenlijk normaal gesproken was hij niet onvruchtbaar. Parce que il avait Ismaël. Omdat hij Ismaël had. C'était Sarah qui était stérile. Het was Sarah die onvruchtbaar was. Mais dans cette situation, Maar in deze ils situatie avaient atteint un âge zijn zij op een leeftijd où, gekomen selon le médecin, dat volgens de artsen c'était impossible. is het onmogelijk. Je dis impossible. Ik zeg onmogelijk. Devant eux,
voor hen, mais possible devant Dieu. maar mogelijk voor Et God. cet homme, malgré son âge, En die man, ondanks zijn malgré l'âge leeftijd, de sa femme, ondanks het leven van zijn vrouw, à cause de sa foi, en door zijn geloof, Dieu God a exaucé sa vie. heeft zijn leven Non à cause de la beantwoord. foi de Sarah. Niet door het geloof Parce van que Sarah, Sarah. elle doutait encore. Want Sarah was nog aan het Parce que quand Dieu twijfelen. a donné la promesse, Maar toen God de belofte gaf, elle était dans la cuisine. zij was in de keuken. Elle a entendu Dieu parler. Zij hoorde God Elle a spreken. ri. En zij Elle s'est lachte. dit, est-ce que na un jour, En ze zei, oh met deze leeftijd kan ik nog een kind baren. Mais la Bible dit, Maar de Bijbel zegt, Abraham avait crié à cette parole. Abraham gelooft in Et dit woord. Dieu a En God exaucé la prière d'Abraham. heeft het gebed van Abraham beantwoord. Dans le texte que nous venons de lire, In de tekst die Comme wij net je hebben l'ai dit, gelezen, zoals ik het net zei, nous trouvons l'histoire d'une femme. toen vinden wij een verhaal van een La vrouw. femme Die vrouw avait une mauvaise vie. had een slecht leven Sa réputation en haar reputatie était mauvaise. was slecht. Sa réputation n'était pas mauvaise seulement dans sa famille. Het was niet alleen maar slecht bij haar familie. Ce n'est pas seulement son mari qui savait qu'elle avait une mauvaise vie, En het is niet alleen haar man die wist dat zij een slecht leven had. ni son église, Ook niet alleen haar si elle kerk, partait dans l'église, als ze naar de kerk ging. ni ses frères et sœurs. Ook niet haar broers of haar Mais la zussen. Bible dit, Maar de Bijbel zegt, sa mauvaise réputation haar slechte reputatie, a été connue de toute la ville. heel de stad kende het. Toute la ville savait ce Heel de stad que wist het. c'était cette femme. Wie deze vrouw was, wat zij was. Dans d'autres versions, on parle d'une femme prostituée. In andere versies spraken we over een vrouw die een prostituee was. Mais ici, Luc nous donne juste une femme pécheresse. Maar hier zegt ze alleen een vrouw, een zondaarse vrouw. Toute la ville savait ce que c'est, cette Heel femme. de stad kende deze vrouw. Elle ne savait qu'elle était une prostituée. Zij wist dat zij een prostituee was. Elle savait que c'était une femme Zij wist dat zij een vrouw qui was. avait un mauvais témoignage. Die een slechte getuigenis Mais had. seulement, Maar alleen, elles oubliaient une chose. zij vergaten Que één ding. malgré l'état de cette femme, Ondanks de staat van malgré deze les vrouw. témoignages qu'ils avaient de Ondanks cette de femme, getuigenis die zij hadden over deze vrouw. mais cette femme, Maar deze vrouw, au fond d'elle, echt in het midden van haar. In het elle diepte ne van haar. voulait plus de cette vie. Zij wou dit leven niet meer. Alléluia. Amen. Elle ne voulait plus de cette vie. Zij wilde dit leven niet Mais meer. à cause de ce qu'elle a déjà fait, Maar over wat zij al had gedaan, à cause de son passé, door haar verleden, les hommes, mensen, les femmes, mannen, les taxaient vrouwen, toujours de pécheresse. die zeiden altijd dat zij zondaar was. Pendant ce temps, En tijdens deze tijd, elle zij, était en train de chercher une opportunité. was zij een kans aan het zoeken. Elle cherchait comment Ze zocht hoe je peux mettre fin avec cette vie. kan ik dit leven eindigen. Comment Hoe je peux changer mon témoignage. kan ik mijn getuigenis veranderen? Comment Hoe je peux avoir le repos. kan ik rust krijgen? Comment je peux abandonner cette vie Hoe kan ik dit leven pendant que verlaten? toute la ville, En tijdens dat heel La de connaissait. stad haar kende. mais d'une mauvaise manière. Op een slechte manier. Alléluia. Amen. J'aimerais encourager quelqu'un de continuer à faire ce que Ik tu fais. wil iemand bemoedigen om te zeggen dat hij moet doorgaan Pas met dans wat le, te pas le doen. péché. Niet in de Mais je zonde, vais t'encourager maar ik wil je de bemoedigen continuer à om chercher verder te Dieu dans gaan, le secret. dat je een God te zoeken in Parce het que geheim. tu auras ta récompense. Omdat je jouw loon Les zal gens krijgen. peuvent continuer à te voir comme ils le veulent. Mensen kunnen jou zien zoals zij dat willen. Certes, tu as commis le péché. Omdat jij zonde hebt Certes, j'ai gedaan. commis le péché. Je weet dat jij zonde hebt Certes, le gedaan. monde, la ville sait ce que j'ai commis. En de stad weet wat jij hebt Mais gedaan. ce que je fais en coulisses, Maar wat ik in het verborgen doe, personne ne le sait. niemand weet dat. Alléluia. Amen. La Bible nous dit, En de Bijbel zegt tot ons, Jésus-Christ dit dans sa parole dans Matthieu 11, Jezus 28, Christus zegt in zijn woord in Matthäus 11 vers 28. venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Kom naar mij, degene die moe zijn en Je vous last donnerai hebben. du repos. Ik zal jullie rust Je crois que geven. cette femme connaissait ces versets. Ik denk dat deze vrouw deze vers Parce qu'elle kende. cherchait un repos. Want zij zocht Elle een cherchait rust. une porte. Zij zocht La een femme cherchait deur. une opportunité Zij zocht een kans, pour qu'elle reçoive le repos. zodat zij de rust kon ontvangen. Elle n'est pas comme la femme Zij is niet als samaritaine. de Samaritaanse vrouw. Pendant qu'il y avait une opportunité pour elle, Tijdens er een kans was voor haar. Jésus était devant elle. Jezus was voor haar. Au lieu de montrer à Jésus
in plaats te laten zien aan Jezus wat zij nodig had. Elle est entrée en discussion avec Zij le ging met maître. hem in discussie met de Mais cette meester. femme, Maar deze vrouw, Elle a su, comme je l'ai dit. en zij wist, zoals La ik het Bible zei, dit, de Bijbel elle a zegt, appris zij leerde, quelque part, zij wist dat zij hoorde elle cherchait. en zij zocht. Elle était toujours aux environs, en fait. En ze was altijd in de Elle omgeving. cherchait toujours le Zij was altijd in moment, zij was in de omgeving en ze zocht naar het moment. moment opportun. En de goede Pour kans, que goed moment. elle vienne vers Dieu. Zodat zij bij hem Et kon beaucoup de komen. personnes aussi, En heel veel ils sont même pas mensen, ici peut-être, ze zijn misschien niet qui eens nous hier, suivent peut-être. die misschien Ils ons sont, volgen. ils sont aussi en train de Ze chercher zijn ook aan het zoeken une opportunité een kans pour venir vers Dieu. om tot God te komen. Alléluia. Amen. Car c'est Christ le vrai repos. Want God is Car de Jésus-Christ ware est le rust. refuge. Hij is de, Auprès de lui, vlak bij on hem. vient se décharger. Komen wij ons ontlasten. Alléluia. Amen. La Bible nous dit, En de Bijbel elle zegt, a attendu zij hoorde et elle est venue se jeter aux pieds de Jésus. en zij kwam zich neerleggen bij de voeten van Jezus. Alléluia. Amen. Je l'ai dit que la foi aime le risque. La foi aime le risque. Het geloof houdt van risico's. La foi aime quand elle est affrontée. Het geloof houdt ervan wanneer het wordt La uitgedaagd. foi aime quand elle est défiée, quand Het il y a houdt ervan des challenges. wanneer er challenges zijn voor het. Alléluia. Amen. La foi vient de ce qu'on attend. Het geloof komt van Et wat wij cette horen. femme, En deze elle a vrouw, appris de Dieu. zij hoorde Elle a over God. attendu que Jésus Zij hoorde était dans la dat Jezus maison in het huis de was Simon. van Et elle Simon. est venue. En zij kwam. J'aimerais nous dire ceci. Ik wil het volgende Ce nog qu'on zeggen. attend Wat wij vient de horen, la parole de Dieu. komt van het woord van Et God. c'est cela qui soutient notre foi. En dat La ondersteunt ons foi est geloof. soutenue par la parole. En het geloof wordt ondersteund door het woord. Alléluia. Amen. La foi est soutenue par la parole. Het geloof wordt ondersteund door het woord. Sans la parole de Dieu, Zonder het woord van la foi n'est God pas soutenue. wordt het geloof niet ondersteund. La femme De vrouw, avait attendu de zij Dieu. hoorde over God. Et il est allé en action. En zij is in actie gegaan. Ce que nous attendons, Wat wij horen, ce que nous apprenons, wat wij leren, nous donne une attitude. geeft ons een houding. Et nous donne Het geeft l'action de actie de mettre om te zetten, notre foi om ons geloof te aussi zetten, en exercice. ons geloof in oefeningen te zetten. Alléluia. Voilà pourquoi il est important En daarom is het de belangrijk savoir om te weten sélectionner ce que nous pouvons écouter. en te selectioneren wat wij wel kunnen horen en wat wij niet kunnen Car horen. cela Want dat peut nous augmenter la foi kan ons geloof omhoog zetten et peut aussi diminuer notre foi. en kan ons geloof naar beneden halen. Alléluia. Amen. Toute la ville savait l'histoire de cette femme. Heel de stad kende het Mais verhaal van deze personne n'était vrouw. capable de la changer. Maar niemand was in staat om het te Je crois que veranderen. comme Simon le dit ici, Ik denk zoals Simon het hier zei. Simon dit ceci, Hij zei het volgende. le verset 39. Vers 39. Le pharisien qui l'avait invité, Toen de farizeeër die hem Voyez had cela uitgenodigd, dit en lui-même. dit zag, zei hij bij zichzelf. si cet homme était prophète, Als hij een profeet was. c'est touchant. Il a dit, il serait qui Het is echt raak. Hij zei, dan zou hij weten. et de quelle espèce, Hij zou weten. quel type de femme Welk soort vrouw. qui vient auprès de ses pieds. Die hem aanraakt. Alléluia. Amen. Donc la femme, Dus de vrouw. c'est même Simon savait ce que c'est la vie de cet homme, de Zelfs cette Simon femme, sorry. kende deze vrouw haar verhaal. Mais il ne pouvait pas la changer. Maar hij kon haar niet veranderen. Elle était même jugée là. Ze werd hier al Elle était beoordeeld. traitée, quel genre de femme, si Jésus était même Ze werd al prophète. behandeld als een soort vrouw. Als Jezus profeet was. Mais comment tu as invité encore Jésus? Maar hoe heb je Jezus dan uitgenodigd? Alléluia. Amen. Il a invité Jésus. Je hebt Jezus uitgenodigd. Mais comment? Parce que tu as vu la femme venir Hoe? auprès de Dieu Omdat je zag dat die vrouw bij Jezus kwam. et tu commences maintenant à mettre en doute En nu begin je het in twijfel te bezetten. Jésus. Jezus. Ça c'est l'homme. Dat is men. Alléluia. Amen. L'homme change. Mens verandert. Même dans la présence de Dieu, Zelfs in de aanwezigheid van si une God. prostituée connue de la ville entre ici, Als een prostituee die hier binnenkomt, wordt gekend in de nous stad. allons changer nos attitudes. Zouden we onze houding veranderen. Nous allons commencer même à douter. Zouden we zelfs De beginnen te l'amour de twijfelen Dieu. van de liefde van God. Alléluia. Amen.
Oh, Dieu pardonne. Maar God vergeeft. Oh, Dieu pardonne le péché. Maar God vergeeft de zonde. Et Dieu oublie le péché. En God vergeet de Nzamba zonde. pusaka musika te ba obayaka epai na ye na motema ya kobukana. Hij zal de mensen die met een gebroken hart niet bij hem wegsturen. Alléluia. Amen. La Bible dit la femme a eu l'occasion De Bijbel zegt dat de vrouw de de kans venir had auprès de Jésus om bij Jezus te komen. parce qu'il avait besoin d'un changement. Omdat hij een verandering Il nodig avait had. besoin d'être sauvé. Ze had nodig om gered te Il avait worden. besoin d'arrêter avec cette vie. Ze wou dit leven beëindigen. Et quand il a reçu la connaissance, En toen zij deze kennis kreeg, quand il a reçu toen l'information, zij deze nieuws kreeg, elle est venue vers Dieu. is zij bij God gekomen. Elle est venue vers Jésus. Is zij bij Jezus Nous allons nous gekomen. souvenir de l'histoire du centenier. We zullen ons bedenken aan het verhaal van, Lui aussi, il avait entendu parler de Jésus. Le centenier. Centurion. I don't know. Centurion. van de hoofdman. Ok. Et lui aussi, En hij ook. il avait entendu parler de Jésus. Hij had ook gehoord te spreken over Jezus. Et ça lui a motivé En dat had hem gemotiveerd de venir auprès de Jésus om vlak bij Jezus te pour komen. plaider pour la cause de son serviteur. Om te pleiten voor zijn dienaar. Alléluia. Amen. C'est ça la fête la foi. En dat is het Il est des geloof. fois important de parler Het is ons belangrijk om te des œuvres de la spreken foi. over werken C'est van het que la foi geloof. est capable de faire. Want het geloof is staat om te doen. Alléluia. Amen. Car c'est là, En daar, si nous parlons des œuvres de la foi, als we spreken over het werken van het geloof, ça motive. motiveert dat het. Alléluia. Amen. Ça motive. Het motiveert. Qu'est-ce que Dieu a déjà fait dans ta vie? Wat heeft Jezus al gedaan in jouw leven? Lorsque tu auras la capacité de parler de ce que Dieu a déjà fait dans ta Wanneer je die vie, capaciteit zal krijgen om te spreken wat Jezus heeft gedaan in jouw leven. la personne qui est à côté de toi, De persoon die naast jou zal s'il a un zijn, problème, wanneer hij een probleem par heeft, rapport à ce que tu lui dis, en volgens wat ça jij peut lui zegt, motiver. het kan hem motiveren. Alléluia. Amen. Si tu étais à côté d'un stérile, Wanneer je bij tu ons peux lui bij de dire, vrouw was, tu kan je sais zeggen, moi, oh weet je, ik le gynécologue m'avait dit que je n'avais pas de trompe. weet dat ik had geen eierstokken. Alléluia. Amen. Il veut dire, hein? En zo, hè? C'est impossible d'avoir des enfants Het is quand on n'a pas de onmogelijk trompe. om kinderen te krijgen als je geen eierstokken hebt. Alléluia. Mais j'ai grandi, j'ai amazing. Maar ik heb Galilee en ik heb Amazing. Alléluia. Amen. Donc, un tel témoignage Een getuigenis pouvait sauver ou encourager quelqu'un qui est à kan côté de iemand toi. redden of iemand bemoedigen die naast jou is. Il est important de dire des œuvres de Het Dieu. is belangrijk om de werken van God Alléluia. uit te Tu peux spreken. rencontrer quelqu'un à Je kan côté de iemand toi tegenkomen die is naast qui est jou dans is, le péché, die in de zonde qui est dans la is, die in de prostitution. prostitutie Là, une is, personne qui a un mauvais témoignage. iemand die een slechtere Tu peux lui getuigenis heeft. garder en face En je kan tot et lui die zacht dire, zeggen. tu me vois moi, Je zei, zie je mij? Dieu m'a pardonné God heeft mij de vergeven. l'adultère. Van Il est capable de le faire pour overspel. toi. Hij is ook in staat om het voor jou te Alléluia. doen. Dieu est capable de le faire. God is in staat om het te doen. Il est important de parler Het is de belangrijk ce om te que Dieu spreken est van wat capable de God faire. in staat is om te Car doen. cela motive la foi. Want dat Car motiveert cela geloof. relève ceux qui sont faibles. Het zal degene die zwak zijn doen laten opstaan. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Si tu ne vois pas encore, Maar als je dit nog niet ziet, mais reste fidèle à Dieu. blijf trouw tot God. Pendant que Simon Tijdens dat Simon jugeait cette femme, deze vrouw aan het mais la femme, aan het elle était beoordelen au was. pied De vrouw was onder de de voeten Jésus. van Jezus. en train de bénéficier de la grâce de Dieu. En aan het beneficiëren van de genade van God. Alléluia. Amen. Pendant que Simon Tijdens dat était Simon en train de juger cette femme, deze vrouw aan het beoordelen was. cette femme Deze vrouw bénéficiait de l'amour de Dieu. beneficieerde van de liefde van God. Pendant que Simon, Tijdens dat Simon en tant que pharisien, als fariseer zijn s'enorgueillait de la présence de Dieu. de hoogmoedigheid van de aanwezigheid van Parce God. que Dieu était dans sa maison. Omdat God in zijn Zamba huis was. ekotala ye. Hij kwam hem bezoeken. Zamba azalaka na biso. God is met ons. Tomesana déjà na Oh, Nzambe. we zijn het al gewend om met God te zijn. Mais en oubliant faire le nécessaire. Maar hij was vergeten om het belangrijke te doen. Bah regarde, il y a Simon qui tournait Zijn kijk was ergens anders vers op. la femme. Naar de vrouw. Au lieu de rester branché vers In Dieu. plaats om te blijven kijken naar Jezus, naar God. Alléluia. Amen. Pendant que Dieu nous visite, Tijdens dat des God fois ons nous bezoekt, loupons cette grâce. dan missen wij dit. Parce Deze genade, omdat Nos regards ons kijk, se tournent vers des choses qui n'est pas essentielles. die kijkt naar iets anders wat niet eens belangrijk is. Alléluia. Amen. La Bible nous En parle de Bijbel spreekt tot ons, que pendant que la femme tijdens dat de vrouw était venue
Elle a fait des choses qui étaient très essentielles. Zij heeft hele belangrijke dingen gedaan. Et je crois que c'est à cause de ces choses En ik geloof dat het door deze dingen, que Jésus dit au verset 40 dat Jezus zei in ou vers 41, 40, il of explique vers quelque chose 41, par rapport à ces choses. hij zegt er iets over. Alléluia. Amen. On parle de l'eau, We praten over water. on parle d'huile We praten over olie. et on parle du parfum. En we spreken over parfum. Alléluia. Amen. Je vais revenir là-dessus. Ik zal weer daar terugkomen. Pourquoi ces trois choses? Waarom deze 3 dingen? Pourquoi c'était si important? Waarom was het zo Et belangrijk? pourquoi ça a marqué Jésus? Waarom heeft het hem zo geraakt? Alléluia. Amen. Lorsque nous détournons nos yeux vers ce qui est essentiel, Wanneer we onze ogen weer focussen op wat belangrijk nous is. loupons et nous ne bénéficions plus de la présence de Wanneer we kijken Dieu. naar iets wat niet belangrijk is, dan zullen we de genade van God missen. J'aimerais te dire que Jésus est ici. Ik wil tot je zeggen dat Jezus hier is. Sa présence est avec nous. Zijn aanwezigheid is met ons. Mais peut-être que tu dis, il est là et ya. Misschien zeg je van ja, hij is hier en nu. Peut-être que tu attends de quelque chose d'extra. Misschien verwacht je iets extra's. Mais j'aimerais te dire que Jésus-Christ est présent. Maar ik wil graag tot je zeggen dat Jezus Christus La Bible aanwezig is. dit, De Bijbel zegt, 2, 3, waar 2 of 3 réunis à son nom, samen zijn in zijn naam, il est présent. is hij daar Mais aanwezig. regarde ton cœur. Maar kijk naar je hart. Lorsque tu es présent Wanneer je aanwezig dans la bent présence de in Dieu, de aanwezigheid van God, comment est ton cœur? hoe is jouw hart? Comment est ton attitude Hoe is jouw dans la houding présence de Dieu? in de aanwezigheid van Le God? mal de chrétiens aujourd'hui, le mal. Het slechte van de christenen vandaag. Nous nous sommes habitués de la présence de We Dieu. zijn gewend aan de aanwezigheid van God. Et voilà pourquoi on ne le voit plus En daarom zien wij het niet meer. être toujours Om het altijd, actif avec om nous. actief ermee te zijn. Alléluia. Amen. On s'est habitué. We zijn ons Comme gewend aan Simon. zoals Simon. Jésus était avec lui. Jezus was met hem. Mais il ne pouvait pas faire des choses, lui, en tant que pharisien, devait Hij faire kon niks accomplir. doen. Als, Faire des choses, hij kon geen dingen doen. lui, en tant que pharisien, Als fariseer zijnde. devait accomplir. Wat hij moest doen en wat hij moest voltooien. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous oublions l'essentiel. Wij vergeten het belangrijke. Alléluia. Amen. J'aimerais expliquer quelque chose. Ik zou graag iets willen J'ai uitleggen. parlé de l'eau, Ik spreek over water. j'ai parlé de l'huile Ik sprak over olie. et j'ai parlé du baiser. En ik sprak over de kus. Alléluia. Amen. Dans l'Orient, In Orient, Azië, quand tu reçois un invité, wanneer je een uitgenodigde ontvangt, tu dois lui présenter ces trois choses. moet je deze 3 dingen aan hem geven of laten zien. Alléluia. Amen. Tu dois lui présenter Je moet hem laten zien. de l'eau. Water. Ces choses signifiaient Het wil zeggen que cette personne est le bienvenu ou la bienvenue chez vous. dat die persoon welkom is bij jou. Alléluia. Amen. Donc vous pouvez comprendre que Simon, Dus je kan begrijpen dat obengi Simon, sino yesu na ndaku, jij hebt Jezus uitgenodigd yo zano thuis. Simon, Jij bent Simon. ozape pharisien. Je bent ook een fariseer. Mais oyebi mpe ke na mboka na bino eza na baprincipe oyo Maar je ensuite. weet ook dat in jouw land Mobo zijn deze Sani, principes Kusala die je moet Ngo. doen. Maar je bent vergeten om dat te doen. miso no kaka na mwasi ya bato wana na makolo ya yesu. En jouw ogen zijn alleen maar gefocust op die vrouw die onder de voeten van Ça c'est la vie Jezus de is. chrétien aujourd'hui. En dat is het leven van een christen vandaag. Alléluia. Amen. Pourquoi de l'eau? Waarom water? Parce que l'eau symbolise Omdat het water wil symboliseren l'honneur, eer, le respect, respect la bienveillance. en dat je welkom bent. Yeah. Quand tu reçois de visiteurs, Wanneer je een gast ontvangt, on leur donnait un bassin de l'eau. geef je een kommetje water Pona osokola makolo. om jouw voeten te wassen. Parce que Omdat Nathan wana na in die Orient, tijd in Azië moi eza makasi. is er heel veel zon. Et badolata ba sandal. En ze hadden altijd sandalen aan. Alléluia. Amen. Donc soki aye na ndaku na yo, Dus wanneer je in zijn à huis komt, cause ya chaleur, door à cause ya poussière, door de warmte, door de stof, ya. Soki akoti, wanneer hij binnenkomt, ozwi bassin mai, geef je een kommetje water opesi en mopai. dan geef je aan de gast. Pas sokola makolo. Zodat hij zijn voeten kan wassen. Alléluia. Amen. Pour rafraîchir makolo na Zodat hij ye. zijn voeten kan verfrissen. Et tokoki komona yango mpe na histoire ya Genèse En we kunnen het ook 18, lezen in het boek van Genesis 18, verset 4. vers 4. Là, nous voyons l'histoire d'Abraham Daar zien we het verhaal van quand il Abraham. a reçu les 3 anges. Toen hij de 3 engelen ontving. Ils avaient donné de l'eau pour laver les Hij pieds. had hun water gegeven om hun voeten te wassen. Alléluia. Amen. Mais Simon, Maar Simon,
que Jésus avait honoré. die Jezus had geëerd, Il n'a pas pu faire ça. hij heeft dat niet gedaan. Alléluia. Amen. Nous avons aussi le baiser. We hebben ook de kus. Le baiser signifie De kus wil zeggen, bienvenue. welkom. En grec, quand on dit In baiser, Grieks, of wanneer ze zeggen een kus, signifie affection, wil zeggen affectie, signifie amitié. vriendschap. Voilà pourquoi nous voyons aussi avec Judas. Daarom zien we ook met Judas, Quand il est venu toen hij pour kwam arrêter Jésus, om Jezus te il a arresteren, fallu appeler sa baisse. hij moest hem een kus geven. Alléluia. Pour la kisabatuana, Om die mensen te laten zien, tous en une amitié, ik ben met hem in een tous vriendschap. en une affection. We hebben liefde, Donc tu es banni. dus wij kennen elkaar. Alléluia. Amen. Le baiser est important De kus was echt pour belangrijk recevoir ton invité. om jouw gast te ontvangen. Comme je l'ai dit, Zoals ik het zei, la femme de vrouw qui est venue, die kwam, elle n'a pas donné de l'eau à Jésus. zij heeft water gegeven aan Jezus. Mais elle a lavé les pieds de Jésus avec ses larmes. Maar zij heeft de voeten van Jezus gewassen met haar tranen. Vous pouvez comprendre cela. Kunnen jullie dat begrijpen? Maya misu na ye. Haar tranen, Na place après ça maya après si maya misu. in plaats dat zij water geeft, zij geeft haar tranen. Alléluia. Amen. Bible le bin na place après ça baiser. De Bijbel zegt in plaats dat zij een kus gaf, Cette femme deze vrouw, a dit continuer qu'on baiser le pied de Jésus. zij was Sans zijn cesse. voeten aan het kussen, onophoudelijk. Alléluia. Amen. Mais pendant tout ce temps, Maar tijdens al die Simon tijd, était distrait d'accomplir tout ça. Simon was afgeleid om dat allemaal te doen. Donc Simon n'avait même pas Dus Simon had niet eens montré à Jésus aan Jezus laten cette zien marque d'affection. deze affectie, deze liefde. Mais la femme, Maar de avec vrouw, beaucoup d'humilité, met heel veel elle n'a cessé de donner des mededadigheid, baisers ze bleef au pied de onophoudelijk zijn Jésus. voeten kussen. Elle était là, Zij was en train de daar pleurer aan het huilen à cause de sa situation, door haar à cause situatie, de sa vie. door haar Elle leven. voulait les changements. Ze wilde het Cette femme veranderen. avait la révélation. Deze vrouw had de Parce que je me pose la question. openbaring, want ik vraag mezelf Dans la af, Bible, in de Bijbel, il n'y avait pas encore er eu was quelqu'un iemand qui avait fait ces choses avant, die avant deze cette dingen femme. had gedaan voordat de vrouw dat deed. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il n'y avait personne Er was niemand qui avait fait ces gestes avant cette femme. die dit deed voordat deze vrouw dat deed. Alléluia. Amen. Et enfin, on voit l'huile. En op het einde zien wij olie. L'huile, Olie, c'est à cause de la chaleur het is door de et warmte le vent brûlé. en Le vent brûlé laisse dessécher la peau. de warme wind die de huid laat uitdrogen. Moi, ils ont tellement ma casse que ils ont tout bango poso. De zon was zo erg sterk dat Et het ben, hun les huid de zo soupe na brandde. bango droog. En hun haren? Droog. Hun haren. Sec. Souk. Yeah. En hun haren werden er droog van. Alors, quand invité bango koya, Dus wanneer een uitgenodigde kwam, bazaki na besoin, hadden ze nodig fallait qu'on peut sailler, qu'on andreye, qu'on peut sailler par om hem rapport olie of parfum te geven. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi nous voyons dans Psaume 23, Daarom zien we in Psalm 23 tu oins d'huile ma tête. dat hij zijn hoofd werd gezalfd. Alléluia. Il parlait de choses, même David, Hij sprak over deze dingen, David. de ce qui s'est passé en fait en réalité dans leur culture. Wat bij hun gebruikelijk was door hun cultuur. Mais Simon, Maar Simon, connaissant ces choses comme je l'ai dit, hij kende deze dingen zoals ya ik mesa na zei. Yesu. Hij was gewend met Aye Jezus. bandenga zara na Yesu. Hij weet hoe het met Jezus was. Moya sa seloko ekamwisa Yesu ezate. Er was niks meer wat hij kon doen dat Jezus C'est zou ça gaan en fait la verbazen. vie d'aujourd'hui. Dat is eigenlijk het leven van Oso vandaag. yeba Yesu to bandara ne Oh, na je A. kent Jezus. Oh, we beginnen bij A. Kota na B. Dan naar B. Tozo koti na culte. En wanneer je de Yo dienst yebi komt, constituer ne kit na biso ko je banya. weet hoe dat de dienst zal beginnen. Hoe zal het zo gaan. Oui, ozo perdre l'essentiel. Je bent echt het belangrijkste C'est en train aan de het perdre les kwijtraken. choses où il fallait qu'il y ait sala. Je bent de dingen die je eigenlijk moest doen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que nous sommes là? Zijn we er? Ici, nous sommes en train de voir la différence Hier zien we het verschil entre Mouton invité Yesu tussen de persoon die Jezus heeft et Mouton uitgenodigd honoré Yesu. en degene die Jezus heeft geëerd. Il n'est pas seulement question d'inviter Jésus. Het is niet alleen maar een kwestie Il van n'est pas Jezus seulement question que uitnodigen. Jésus soit avec Het nous. is niet ici. alleen dat Jezus met ons zal zijn. Mais ce qui est important, Maar wat belangrijk c'est de is, l'honorer is om hem en te tant que eren Dieu. als God zijn. Alléluia. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer Dieu à Kunnen we
honorera par nos We acclamations. willen eren door ons applaudisseren. Alléluia. Amen. Honorer Jésus, Jezus c'est ce qui eren compte. is wat Jésus est telt. toujours là avec nous. Jezus is altijd hier met Sa ons. présence est toujours là avec Zijn nous. aanwezigheid is altijd met Mais ons. est-ce que nous l'honorons? Maar eren wij hem Est-ce que wel? nous lui donnons l'essentiel? Geven wij wel het Ou belangrijkste alors aan nous hem? sommes habitués avec Of zijn we Dieu? gewend aan hem? Pose-toi la question. Vraag jezelf À deze chaque vraag. fois quand tu es dans sa présence, Elke keer dat jij in zijn Même pas aanwezigheid ici. bent, niet eens alleen même dans hier, ta maison, zelfs in jouw huis, est-ce que tu honores Dieu? eer jij hem wel. Tu honores Dieu. Eer jij God. L'un a reçu Jésus Toen hij hem ontving, sans lui donner la place. zonder hem een Il y a plaats te de geven. honneur. En van eer, Mais Oyazaki n'est même pas invité. maar degene die niet eens uitgenodigd was, Il a su honorer Dieu par son cœur. zij heeft Jezus geëerd door middel van haar hart. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est ça la foi. En dat is La het foi geloof. des fois nous pousse à faire des actes. Het geloof het duwt ons soms om handelingen Oh, te doen. Moudako expliquer en autoposal. Dat niemand je zal uitleggen om te doen. Autant de situations dans le Je yomoko, kijkt in je situatie au lobby, en je zegt, t'es dans ça là et l'oko. nee, ik zal dit Pour on a doen, besoin de camoué ici. want ik heb het nodig dat dit Alléluia. Je me souviens encore un jour, stopt. Ik herinner la mezelf op porte een dag, d'Amouko qui était venue Apostel ici. Tampelkoekie was Je gekomen crois que hier. c'était la première fois. Ik denk dat was de eerste keer dat hij Quand hier on a kwam. commencé failli. Toen wij in Faye begonnen. Et il y avait une situation. En er was een bepaalde Je situatie. n'avais pas l'argent, je devais donner l'argent. Ik had geen geld en ik moest geld geven. Mais j'ai donné ma carte bancaire. En Et ik gaf il mijn parle souvent de bankrekening. cela. Hij spreekt vaak over dat. Alléluia. Amen. Je lui ai donné ma carte. Ik gaf Je lui ai dit, il n'y a mijn rien. bankrekening. Ik zei, Mais nee, moi, je connais la carte. maar ik weet dat het geld zal Bon, non, c'est zijn. la carte. Oh, yo. En elke keer geld dat hier zal langs gaan, Zouango. mag u nemen. J'avais besoin de quelque chose. Ik had iets nodig. Nagui a besoin de Zambasala, quelque chose. Ik had nodig dat God iets zou doen. Et je fais cet acte de foi. En ik heb deze stap van geloof gedaan. Alléluia. Amen. Il m'a regardé. En hij keek Il m'a naar dit, mij. Nadine. Hij zei Non, non, Nadine, mon amour, t'as fait quoi, yo, boy. ik heb nog nooit iemand met zo'n soort geloof gezien. Alléluia. Amen. J'ai agi. Parce que j'avais besoin que quelque chose se passe. Want ik dans had ma vie. nodig dat iets zou C'est ça gebeuren en in fait mijn la leven. foi. En dat is La het foi geloof. brise les barrières. En het geloof breekt de barrière. La foi brise la tradition. Het geloof breekt de tradities. Là où il y avait des hommes, Waar mensen pendant waren, qu'ils étaient réunis de la sorte, tijdens dat zij samen à kwamen, table, aan dans la tafel, coutume juive, in de Joodse cette femme ne pouvait cultuur, pas venir kon comme ça. deze vrouw niet zomaar komen. Alléluia. Amen. La foi. Et le monde n'a pas bang. Het geloof heeft zelfs een Attends, le andere vite. Kijken zij nee. Situation où on a ouvert Deze na situatie boyete. gaat echt niet lang Na meer sina blijven. yo ki kazala ndako Ik heb Simon. al gehoord en Ah, bon, on a des Simon opportunités. is. Voor mij is Je het dois kans. partir. Ik moet Je gaan. dois aller sur ses pieds. Ik moet onder Je zijn dois voeten me gaan. montrer que na lingi souvioté. Ik moet laten zien Je dat ik dois niet m'humilier. beter wil. Elle Ik moet mij cherchait en fait nederigen. l'occasion. Dus hij zocht de kans. Alléluia. Amen. Et il ne suffit pas seulement d'avoir Jésus. Het was niet alleen genoeg om Mais Jezus te aussi nous hebben. devons savoir Maar we moeten ook comment weten. honorer Dieu. Hoe hem te eren. Pose-toi alors la question de savoir Dus vraag jezelf af, combien de nombre de fois dans sa présence hoe vaak in zijn aanwezigheid et que vie n'a eu changé. dat jouw leven is veranderd. Parce que c'est pour cette femme, Want voor deze il vrouw, ne suffisait seulement une occasion. het was alleen maar één kans. Et sa vie, aujourd'hui nous parlons de cette femme. En haar leven was veranderd en vandaag spreken wij over Et deze vrouw. pose-toi la question. En vraag De jezelf tout le af, nombre de fois que tu viens à l'église, heel vaak dat jij hier in de kerk komt, elke keer, là où réside sa gloire. waar zijn glorie zit, Mais aux autres, aux autres, maar je komt aux naar autres, binnen. aux autres. Je komt naar binnen Situation na yo ndengwanaka. en je blijft gewoon alleen maar Pose-toi zo. alors la question. Vraag jezelf deze Est-ce que vraag. le problème est à biso Is het probleem Probleem is dat pasteur? Is het de ou pastoor? le problème est à foi na yo moko? Of is het jouw eigen geloof? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pose-toi alors aussi la question. Vraag jezelf de vraag af. Combien de fois la présence en Zambie? Hoe vaak in On aanwezigheid van God manifesta humilité. was je nederig? On ne pas monter mon ami en Heb Zambie. je echt jouw hart Mitala na uitgezet loloba. naar God? Dernière fois on est là la présence en Zambie zaka. Wanneer was de laatste keer dat je had gehuild in de aanwezigheid van God? Ozo lela. Je ging echt huilen. On lela te parce qu'on a pas souci. Niet huilen omdat je zorgen hebt. Mais ozo lela parce que Je boni ging en Zambie huilen neki. omdat de liefde van God is te veel. Alléluia. Amen. Ozo lela parce que alekeli yo mayele Yesu. Je ging huilen omdat hij echt boven jou verbaaswekkende dingen doet. Pose-toi alors la question de savoir. Vraag jezelf die vraag af. Ezala quand on s'allait le quoi. Bon, attends, on a Wanneer was dat zelf in jouw eigen huis? Et nous voulons
s'attendre au changement. En wij willen de verandering. Et nous voulons que En wij willen une dat vie se changer. ons leven Nous verandert. parlons de la foi qui Wij sauve. spreken over het geloof van de redding. Alléluia. Je l'ai dit ici, Ik ce zei n'est hier. pas le problème de la quantité de la foi. Het is niet een probleem van de hoeveelheid van het geloof. C'est le problème de la qualité de ta foi. qui Het is een compte. probleem van de kwaliteit van je geloof. C'est la qualité de ta foi De kwaliteit van jouw geloof qui peut changer ta kan jouw situation. situaties veranderen. Alléluia. Amen. C'est la qualité qui impressionne Dieu. Het is de kwaliteit dat het God doet. C'est la qualité de verbazen. ta foi Het is de kwaliteit qui van je touche le geloof cœur de die Dieu. het hart van God raakt. Quelle foi tu as? Wat voor geloof Tu heb as jij? le peu de foi? Heb je een klein beetje Tu geloof? as une grande foi? Heb je groot geloof? C'est ce qui compte. En dat is wat Ce n'est telt. pas le problème de la quantité. Het is niet een Mais probleem van c'est de le problème de hoeveelheid la geloof. qualité. Maar het is een probleem Et la van de qualité se trouve kwaliteit van soort même dans geloof. le petit Zelfs in de kleine dans le peu de kwaliteit. foi. In klein geloof. ou dans la grande foi. Of in groot geloof. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Si tu as un peu de foi, Als je een klein beetje geloof hebt. la Bible dit ceci. De Bijbel zegt het Tu es volgende. capable Ben je in staat de dire à la montagne om tegen de berg te zeggen. de se déplacer Om zichzelf te et qu'on verplaatsen. ça y est, qu'on En déplacer. het zal jou gehoorzamen en het zal zichzelf verplaatsen. On est d'accord? Zijn we C'est ermee ça ce eens? qui dit la Bible. Dat is wat de Bijbel zegt. Donc ta petite foi Dus jouw kleine geloof est capable is in staat de faire déplacer om te des verplaatsen montagnes de ta vie. de bergen van jouw leven. Alléluia. Amen. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt het Qui volgende. est si grande montagne Wie devant bent uw Nadine? grote berg voor mij? Mets ton Karen? nom. Zet Tu jouw seras naam. aplani. Tu seras aplani. En je zal weggaan. Ça sera aplani comment? Hoe zal deze berg weggaan? Par ce peu de foi que tu as. Door het kleine beetje geloof dat jij hebt. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais si tu as aussi une grande foi, Maar als je ook een groot geloof hebt. c'est la foi que Jésus admire. Het is het geloof dat God van houdt. C'est la foi qui reconnaît l'autorité de Dieu. Die erkent de autoriteit van God. C'est la foi qui croit à la parole de Het is Dieu. het geloof die gelooft in het woord van God. Nous avons parlé aussi de la foi du centenier. We hadden gesproken over het geloof van de hoofdman. En fait, En eigenlijk, cette dimension de la foi, deze dimensie van het de la geloof, grande foi, van groot on geloof, devait normalement le trouver chez les disciples. moesten we ze eigenlijk vinden bij de discipelen. Parce qu'ils étaient avec Jésus. Omdat zij met Jezus waren. Donc le fait qu'on en ait, il fallait dans la foi, on est. Omdat ze met Jezus waren, moesten ze eigenlijk een groot geloof hebben. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais Jésus, Maar Jezus, les traite. Azo. maar Jezus behandelt hun. Des hommes de peu de foi. Jezus behandelt hun als mensen met klein geloof. Alléluia. Amen. Mais pourtant, ils marchaient avec Dieu. Maar zij liepen wel met hem. Alléluia. Amen. La foi, Het geloof, la grande foi, het grote geloof, pour en avoir, om wat te hebben, il n'est pas seulement question is niet een kwestie alleen d'être pasteur om pastoor te zijn. ou d'être je ne sais qui. Om wie dan ook te zijn. Mais cela dépend Maar het hangt af de ta dimension, van jouw dimensie, de ta connaissance, van jouw kennis, de ce que tu connais de Dieu. van wat jij kent van C'est ce qui God. permet que En dat staat tu toe aies une grande foi. dat jij een groot geloof C'est la hebt. foi que Jésus aime. Het is een groot geloof waar C'est la Jezus van foi que houdt. Jésus Het is een geloof admire. die Jezus goed vindt. Alléluia. Amen. La foi, Het geloof elle est grande is groot lorsque tu ne pries plus pour toi. wanneer je niet meer voor jezelf bidt. Alléluia. Amen. Ta foi devient grande Jouw geloof wordt groot lorsque tu ne pries plus pour toi. wanneer je niet meer voor jezelf bidt. Pourquoi je dis ceci? Waarom zeg ik dat? En fait, dans Eigenlijk, l'histoire du centenier, in het verhaal van de hoofdman, le centenier, de hoofdman, la foi qu'il avait, het geloof wat hij ce n'était had, pas pour lui, was niet voor hem. c'était pour son serviteur. Het was voor zijn dienstknecht. Alléluia. Amen. Et c'est à partir de ce moment, En vanaf dat Jésus moment, voyant Jezus zag une telle foi, zo'n soort geloof. il admire. En dat bewonderde hij. Alléluia. Amen. Si tu veux que ta foi devienne grande, Wanneer je wilt dat je geloof groot wordt, deviens l'intercesseur des autres. word een pleiter voor anderen. Ça va t'augmenter la foi. Het zal jouw geloof Parce que tu es en train de croire Omdat je aan het geloven bent,
pas na makambo na yo, Niet in jouw eigen dingen, mais ozo croire maar je na gelooft makambo dat bato misusu. in een geloof Que van Nzambe est andere capable de mensen. changer, Dat God in Nzambe staat om est te capable de veranderen. transformer, Dat hij in staat om te Nzambe est capable de transformeren. conquérir. Hij is C'est à in ce staat om te moment-là genezen. En op dat moment que Dieu peut voir zal God et zien dire en que zeggen tu es une personne d'une grande foi. dat je een persoon bent van een groot C'est la geloof. foi que Dieu admire. Het is een geloof dat God bewondert. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il y a aussi l'histoire de la femme cananéenne. Er is ook een verhaal van de vrouw. La een Bible Canaanse dit vrouw. ceci. De Bijbel zegt, Cette femme, deze vrouw, elle est aussi parmi des femmes ze is ook tussen vrouwen Dieu die God a dit had gezegd, que tu as une grande foi. jij hebt een groot geloof. Pourquoi? Waarom? Parce que quand elle est venue chez Dieu, chez Want toen Jésus, je bij Jezus, toen hij bij Jezus elle kwam, n'était pas venue pour son problème. ze was niet gekomen voor haar probleem. C'était pour sa fille. Het was voor haar dochter. Alléluia. Amen. La Bible dit, il suppliait Jésus. De Bijbel zegt, ze was Jezus aan het Et smeken. Jésus l'a repoussé. En Jezus had haar Jésus weggehaald. l'a repoussé. Hij had haar weggehaald. Jésus lui-même, il a dit des choses qui étaient inconcevables. Hij zei dingen die je niet eens, Tu peux pas accepter. die je niet eens kan accepteren. Mais elle était là. Maar zij was daar. Alléluia. Amen. Si tu veux que ta foi Als je wilt jouw devienne geloof grande, groot wordt, que tu aies une grande foi, als je een groot geloof je dis hebt, tu dois être un intercesseur des autres. dan moet je pleiten voor Non de seulement anderen. intercesseur des autres, Niet alleen van mais anderen, aussi persévérant. maar ook je moet doorzetter zijn. Alléluia. Amen. La foi aime la persévérance. Want het geloof houdt van Quand les doorzetten. choses ne marchent pas, Wanneer het niet goed gaat, tu es déjà longtemps dans la je stérilité, bent al heel lang in de dans le onvruchtbaarheid, chômage, in de dans werkloosheid, le célibat. in het, dat je alleen bent. Cette maladie continue à te ronger, à te ronger. Dat deze ziekte bij je blijft. N'abandonne pas. Verlaat niet. Ta foi Jouw geloof continue à persévérer. blijft La doorzetten. foi aime la Het persévérance. geloof houdt van Cette femme, doorzetten. malgré ce que Deze Jésus lui vrouw, avait dit, ondanks wat Jezus tot haar elle a zei, persévéré. ging zij bleef Elle zij a doorzetten. persévéré. Bleef zij Jusqu'à ce que Jésus doorzetten, regarda la totdat femme. Jezus tot deze Elle a vrouw dit, keek, naar je deze n'ai vrouw jamais keek. vu une si grande foi. Hij zei, ik heb nog nooit zo'n groot geloof gezien. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Continue à persévérer. Blijf doorzetten. Alléluia. Amen. Nous, on a persévéré. Wij gingen doorzetten. On nous avait dit Zij zeiden tot ons qu'Amazing devait être un Mongol. dat Amazing een Mongool zal zijn. Alléluia. Amen. Quand elle est née, on nous a dit ça. Toen zij werd geboren hebben ze dat tot ons gezegd. Moi, j'étais choqué. Ik was gechoqueerd. Et son père En haar vader, m'a dit non, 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 non. Et ça a bon matin. hij zei nee, zo zal het helemaal niet zijn. Alléluia. Et vous allez wanate. Hij zei zo zal het niet zijn. Cette fille, En deze meisje, est-ce qu'elle ressemble au Mongol? lijkt ze op een Mongool? Non. Nee. Nous avons persévéré dans la prière. Wij bleven doorzetten in het gebed. Et nous avons demandé à Dieu En we zeiden tot we de vroegen aan changer God ce diagnostic. om deze diagnose te veranderen. Et Dieu l'a fait. En God heeft dat gedaan. Elle n'est pas Mongole. Zij is geen Mongool. Elle est normale. Zij is normaal. Alléluia. Amen. Est-ce que tu peux acclamer Dieu? Kan je applaudisseren Parce que voor nous God? sommes en train de parler de la Wij foi qui spreken sauve. over het geloof dat La redt. foi qui sauve doit être accompagnée des actions, des Het actes. geloof dat redt moet worden gevolgd door handelingen en Alléluia. acties. Je l'ai dit ceci. Ik zei, Soki ozomona te ke yo na vino mo makambo als je changer. niet ziet dat de dingen Tozoloba veranderen in makambo je leven, oyo we spreken over pour deze que yo dingen, mona pe situation na yo. zodat je ook ziet jouw Ocroire que situatie Nzambe en geloof akoki dat kochanger. God jouw situatie kan veranderen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Peut-être que fait un diagnostic moko eza Dat is très een négatif. diagnose gegeven die heel erg negatief is. Mais nalingi na encourager yo Maar ik wil jou bemoedigen de persévérer. om door te zetten. Nalingi na encourager Ik wil yo. je bemoedigen On persévérer dans la om door foi. te zetten in het On geloof. continue à prier. Om blijven door te Et bidden. Dieu En God va changer zal veranderen la situation de ta vie. jouw situatie van jouw leven. Alléluia. Amen. La foi qui sauve Het geloof ne die dépend redt. pas. La foi qui sauve Het geloof die ne redt dépend pas houdt niet af d'être peu ou grand. om groot of klein te zijn. Mais ça dépend Maar het houdt af de la
Maar het hangt af van de kwaliteit. Alléluia. Amen. Car c'est la qualité de ta Dat is de foi kwaliteit van jouw qui geloof. impressionne Dieu. Die God impressioneert. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous pouvons retrouver ces textes de la foi qui sortent dans beaucoup de versets dans la We kunnen Bible. heel veel versen dit vinden, het geloof. Je pouvais même en faire toute une liste. Ik kan een hele lijst ervan maken. Mais beaucoup de toutes ces personnes que Jésus a dit ta foi sauve, ta Maar heel foi t'a veel sauvé. mensen waarvan Jezus heeft gezegd dat je geloof je redt. La plupart de ces personnes En heel veel van deze n'étaient mensen pas destinées. waren niet voorbestemd. Et y en a besoin de makamuna bango. Het geloof, Et y en a besoin de makamuna bango. de antwoord die ze hebben gekregen Et van ça dit pour la hun situation na bango te. was niet voor de Merci situatie. beaucoup. Dank u wel. Première chose, j'ai mentionné, Het eerste wat ik heb genoemd, comme je l'ai dit, que bazaki destiné te. ze waren niet voorbestemd. Alléluia. Cette femme n'était pas invitée. Zij was niet Et ça uitgenodigd. dit makamuna été. Het was niet haar Mais dingen. elle a mis sa foi en action par rapport au ya yoka pona Yesu. Maar ze had het in actie gezet. Nini yoso yoka Yesu asala. Wat heb je al gehoord dat Jezus heeft gedaan? Même les centeniers. Zelfs de Bible hoofdman. lui ayant attendu parler de Jésus. Zij had gehoord spreken over Jezus. Qu'est-ce qu'il avait attendu? En wat had ze gehoord? Ayoka, je crois que Yesu abiki saka. Ze had gehoord dat Jezus Ayoka Yesu geneest. delivraka. Dat hij bevrijdt Ayoka Yesu achangeaka. en dat hij verandert. Nde yango memaki na foi. En dat heeft haar Nini meegenomen in oyo het so geloof. yoka. Wat heb jij al gehoord? Yesu asala. Wat heeft Jezus al gedaan? Est-ce que la salle oyo eza na mutu moko te sa yoka nini nzamba oyo nini nzamba aza capable ya kosala? Heeft iemand in deze zaal al gehoord wat Jezus in staat is om Alléluia. te doen? Oyo esa mona loboko ya nzambe na salle atomboli mosapi. Degene die Gods Nani hand sa heeft mona gezien loboko met ya zijn hand nzambe. op Wana sina mona yango. Ik heb het al gezien. Ezalaki destiné te mpona biso. Het was niet voor ons Mais voorbestemd. nzamba wa nzambe. Maar dat is de behartigheid van Alléluia. God. Et deuxième chose, En de tweede, ces personnes oyo Yesu alobaki la foi esauva bango. en de versie. Deuxième chose, oyo Yesu alobaki foi esauva bango. En het tweede waarvan Jezus had gezegd dat hun geloof hun heeft gered. Ils ont entendu parler de Jésus. Ze hebben gehoord spreken over Jezus. Ils n'étaient pas destinés. Het was niet voorbestemd. Mais la troisième des choses, En het derde, ils ont manifesté un désir. ze hebben een verlangen geuit. Alléluia. Désir. Een verlangen Yakobika. om te genezen. Désir yako être changé. Een verlangen om veranderd te zijn. Manifester soif yakolobake na lembi. En om te zeggen dat je moe bent, dat ik moe ben. Nde salake. En dat heeft ervoor gezorgd Ba situation na bango ezala changé. dat de situaties zijn Ba mona veranderd. résultat. Ze hebben resultaat Ya gezien ba solution ba problème na bango. van hun problemen. Alléluia. Alléluia. Amen. C'est que nous devons retenir de la foi qui sauve. En wat moeten wij Il n'est onthouden pas van het question. geloof dat redt? Ya kozala na foi ya munene. Het is niet het is geen kwestie om Mais een il est klein of question groot geloof te De hebben avoir la foi qui Het est geloof. quantitative. die kwaliteit heeft. Alléluia. Amen. Maman Tina nous avait parlé de la foi. Verzamelen. Foi ya batu nyonso collective. Mijn moeder Tina had gesproken over het geloof. Alors nous avons aussi parlé de la foi verzamelgeloof, ook over personnel. over persoonlijk geloof gesproken. Alléluia. Amen. Il est important d'avoir la foi. Het is belangrijk om het geloof te Il est hebben. important de nous focaliser Het is belangrijk de om notre gefocust te zijn situation op onze et de situatie. mettre Jésus au centre de toutes les choses. En om Jezus te zetten in het midden van alles. De faire ce qui est essentiel Om te doen wat belangrijk is. pour que Jésus, Zodat Jezus, lorsqu'il aura vu wanneer hij zal zien, ton cœur, wanneer jouw hart zal tes zien actes, en jouw handelingen, et afin qu'il agisse. en dat hij zal manifesteren. La foi sans les œuvres, c'est la foi morte. Het geloof zonder werken is een dood Papa geloof. Placide nous avait prêché ça. En dat had Vader Placide tot ons gepredikt. Alléluia. Amen. La foi sans les œuvres, Het geloof c'est zonder une foi werken morte. is een dood Voilà geloof. pourquoi cette femme, Daarom deze elle a vrouw posé des actes de la foi had zij handelingen gedaan van het geloof. pour que sa vie, sa situation change. Zodat haar situatie en haar leven Alléluia. verandert. Est-ce qu'on peut acclamer la parole de applaudisseren voor het Dieu? woord van Que le God. Seigneur vous Dat de bénisse. Heer ons wil Que le zegenen. Seigneur vous bénisse. Dat de Heer ons wil Merci zegenen. beaucoup.